Welkom bij Gluren bij de Buren. En vandaag gluren we even bij. Mijn naam is Emil Edes en we zijn op de Goorlenzoekse Hoeve op het eiland Tolen in Zeeland. Mijn ouders hebben vroeger deze camping overgenomen. Ik ben hier komen wonen toen ik 10 jaar was. En ik met mijn vrouw ben hier 19 jaar geleden eigenaar geworden. Het leuke is de afwisseling. En ja, je doet van alles. Het is super divers. En, je moet alles een beetje kunnen en dan kom je een heel eind. Dan ben ik wel benieuwd. Hoe ver kom je daarmee, Emiel? Dus toen hebben we eigenlijk het eerste huisje gebouwd. Toen nog met het idee van, zet er eens een keer een tent tussen, zet er eens een keer een huisje tussen, zodat je een heel gemengd terrein hebt. Ja, en dat eerste huisje verhuurde zo goed dat we het volgende jaar het tweede huisje gingen bouwen. En nu hebben we 25 uur accommodaties denk ik inmiddels staan. In alle vormen en maten. En hoe is dat, zo'n verblijf in een tent? Het is echt een hele aparte ervaring. Als je binnenkijkt en je vergeet even dat er een tent omheen zit, kun je misschien wel bedenken dat je in een soort huisje zit. Want alles zit erop natuurlijk, vaste bedden, vaste keuken, douche, alles zit erin. Maar uiteindelijk is juist die ervaring van die tent eromheen juist het bijzondere eraan. En dat vinden de mensen heel mooi, dus dat maakt het sowieso wel uniek. Wat we zien inderdaad is dat er steeds meer mensen ons bezoeken en het jaar erop eigenlijk terugkomen. Mensen zeggen ook van, zitten we dan in dezelfde tent? Ik heb nu ook mensen, die heb ik nu vandaag ingecheckt, die hebben dit voorjaar bijvoorbeeld al verbleven. Die zijn teruggekomen in de zomer. Dat vind ik wel bijzonder, daarvoor hadden we dat eigenlijk nooit. Dan kwamen mensen kamperen en dat zag je dan waarschijnlijk nooit meer. En nu heb je echt terugkerende gasten. Wat leuk! En hoe komt dat, denk je? Het wow-effect als ze binnenkomen. Het staat op de internetsite te zien in foto's. Maar dan het echt is het toch nog gewoon nog steeds bijzonder. Ze verbazen zich echt over hoe zo'n object eruit ziet. Dat wow-effect, dat blijft eigenlijk. Dat is nog eens mooi om te horen. Wat zou je anderen adviseren? Mijn tip als je met de verhuur van glampingtenten wil starten, rekening houden met het feit dat je wel in een tent verblijft uiteindelijk toch. En dat dat ook heel duidelijk is voor de gast. Overdag kan het misschien best wel wat warm zijn, maar 's nachts is het echt wel gewoon lekker koel. Je hebt echt wel een buitengevoel. Het grote voordeel van de tent moet je juist heel erg benoemen en benutten. Leuk, Emiel. Fijn dat we even mee mochten kijken.